Niet op de cam. Oh kijk, hij is al begonnen. Is hij al begonnen? Ja. Hallo mensen. Goedendag mensen. Welkom bij een nieuwe, waarom lek ik als de ziekte afvalt mij. Welkom bij een nieuwe aflevering van Rayman Legends. Hoeveel lums hebben we? Oh, 389, we hoeven er nog maar een paar van deze. Nog 11. Hebben we nog niet alle challenges gehaald? Nee. Nee, niet mij. Ik dacht wel bezig waren met Origins. Ik heb geen idee. Blijkbaar niet dus. Oké, nou ja, pittig. Ik ga nog wat challenges doen. Gaan we doen. Onderbeurt challenges doen of... Ja, gewoon samen doen toch? Ja, kan. Kunnen we proberen. Waarom? En, maar we hebben vandaag besloten, omdat we geen zin in Origins hebben, ja. Dat we gewoon doen totdat we de 400 hebben. Ik weet niet waar ik heen moet. Daarheen. Totdat we 400 lums hebben en dan gaan we de laatste wereld doen. Ik ga wel doodje. Of een hol op voor het team. Dankjewel. En dus als we 400 lums hebben, dan gaan we de laatste wereld doen. En dan stoppen we met de serie. Dus dat we nu gewoon Hyrule Warriors willen gaan doen. Dus, yep. Oh, ik spring langs. Nou is het aan jou, vriend. En vrij me. Oh, kak. Maakt niet uit. Hij stopte toch gewoon, want jij was erin. Waarom? Nee! Ah, oh, ik maak zo'n fout. Jij bent. It's on to you, my best man. Ik snap het, nee. Oh, fuck! Oh, man! Ik wist niet dat ik erbij kwam! We zaten echt dik onder de tijd. Nee, dan heeft het eruit. Maar ja, het hoefde toch nog maar 11 lumps of zo. En we hebben nog een paar challenges te voltooien, dus. Ik ben toch alleen van die lumps. Ik ga alvast. Yes, dead. Tuurlijk, ben ik alweer dood hoor. Probeer je te bevrijden, maar het lukt niet. Ja, ik zag het. Maar niet gelukt. Ik ga het beter in beeld zetten, mensen. Oh, lekker. Wie is die mooie boy? Dat is Marcel. Sowieso. Oh, ik ben erbij. Ik ben alweer weg. Ik ook, what the fuck? Nee, ik ben weg als in, ik heb het alweer gehaald. Dus... Oh. Niet als in dood. Wat? Oh, kut, die moet je natuurlijk mappen. Dat vergeet ik steeds. Dat is wel waardoor ze weggaan. Hé, hey, ik weet niet, maar jij bent degene die constant dood is, vriend. Fair enough. Oh, dit is de eerste keer. Oh, ik doe het fout. Ik doe het compleet fout hier. Zie, nu kom ik er wel bij aan. Lekker man, lekker. Nou, het is nog wat te halen op zich. Neem je tijd. Check die skills. Hoppa, oh nee! Oh, netjes Marcel! Oh, netjes ik Marcel! Ik doe ook eens wat! Yay! Goed, oh, kun je druk op opnieuw. Serieus? Ja, maar... Ik was al top. Level stoppen. Maar nou is dat de vraag Marcel, we zien nu dat we nog een heleboel challenges hebben. Gaan we ze allemaal afmaken en dan de laatste wereld doen? Of gaan we de laatste wereld zo doen en klaar? Dit is de Dark Rayman Challenge, dus misschien is het handig als één van ons die doet. Ram! Omdat deze kut is, weet je nog? Nee. Oh, deze is echt heel kut. Deze heb ik echt 100 keer over gedaan. Kut, ik miste al. Maakt niet uit, ik ben toch dood. Maar we redden het al niet meer. Deze is echt zo lelijk, jongen. Dat wil je niet weten. Ja? Zie je pittig? Ja, echt heel kut. Guess who's... Oké, Simon, probeer het alleen. We kunnen ook... Kan. We kunnen ook een makkelijke doen. Ja, maar... Willen we dat? Ja. Hier mis ik die alweer. Oh nee, ik raak hem dit keer. Oh man, we gaan een andere doen. Ik haat deze zo erg. We hoeven echt letterlijk nog maar 9 lums of zo. Dan dus... hebben we die party unlocked. Ja, dan kunnen we de laatste wereld doen. Vet, vet. Even kijken of we hier nog meer hebben. Ja, deze is wel easy materiaal. Ja, die is beter. Ja. Eind, gaan we doen. Daar zijn we.
kan zijn dat je alle monsters moet vermoorden. Of was dat deze niet? Nog misschien ook niet. Ja. Ga er voor Marcel. Ah, ja of niet? Ik ga er voor Marcel. Oh, ja, dat was niet echt een moment waarop ik had verwacht dat ik zou respawn. En voor de rest gaat het wel goed, hoor. Gaat lekker tot nu toe. Oh, ik ben dood. Ik ben weer dood. Ga ervoor. Ah, kom op! Man. Ja, wat we kunnen doen is gewoon lekker lui doen en alles offscreen halen en dan de laatste wereld gewoon gaan doen. Waarom niet? Waarom? Oh, dat ging maar net goed. Ah, je kom op! En voor de duidelijkheid, dit zijn er nog iets makkelijker. I know. Ah ja, tuurlijk. Ik had er ook nooit al langs. Man, je moet daar gewoon doorgaan. Dit is echt compleet. Dit hebben we al echt nou ja, een week of vier niet meer gespeeld, denk ik. Dit hebben we echt al een hele tijd niet meer gespeeld, nee. Dus daarom zijn onze skills iets minder goed dan dat ze waren. Ik denk dat mijn skills nog steeds hetzelfde zijn. Ik denk het niet, man. Ik denk dat je best goed bent. Oh, nou gaat het lekker. Moet je bevrijden? Oh ja, toch. Zo kom ik er ook bij. Nee! Jij moet het doen. Ga maar. Ja, maar ik word net zakken! Maar ik kap dat niet op het juiste moment door. Ah, dan kan je ze niet eens killen. Nope. Ik ben compleet uit beeld. Ligt niet aan jou, ligt aan mij. Je bent weer bij. Ja, dat precies op het juiste moment stond. Oké, kijk uit voor de zwaarder, Marcel. Oké, dat is al dood, man. Je bent er weer. Oh, nee. Oh, man. Dit gaat goed. Het gaat echt lekker. Dit, dit zijn de dingen die we graag zien. Ja. Dit vindt de kijker ook interessant, volgens mij. Ja. Ja, wij vinden het al niet eens interessant. Oh man, dus. Ik ben dood. Kom maar, ga maar. Ah nee, kom op! Jij bent er raar! Ik denk dat we maar gewoon voor het offscreen moeten gaan, Stefan. Dat gaan we zo doen, dan als de aflevering is afgelopen. En dan zullen we de volgende aflevering de finale hebben, Marcel. Yep. We hebben 28 afleveringen gedaan. Ja, dat is toch voor onze eerste... Nou, ibbedebde! Woe! Slim toch, om daar precies te gaan staan. Je weet precies waar ik ga schieten. Waarom? Oké, even hier langs zakken. Oeh! Je gooit alle twee door dezelfde zwaar. Je moet me niet te veel nadoen, Marcel. Niet! Nee, man. Oh! Tenzij je met nadoen domineren bedoelt. Hij valt gewoon recht op me! Dat is razend! Jongen. Dan moet je mij niet de schuld geven van jouw vader. Dat doe ik ook niet. Ik zeg gewoon een drama van mezelf. Nee, oké, dat is goed. Het kut is dat het einde al in zicht hadden op een gegeven moment. Maar ik ga hier gewoon door, hoor. Sorry. Nou, weet ik... Oh man! Zullen anderen doen anders? Nee, grapje dus. Nou, ja! Het gaat zo goed, jongens. Jongen, we kunnen dit. We waren er letterlijk net bijna. En ook gewoon ruim binnen de tijd, dus... Wat dat betreft moet het niet heel moeilijk zijn. Hé, je leeft nog. Ik ben net zo verbaasd als jou, man. Poging 350. Hier een beetje omlaag. Oh, netjes Marcel. Ga ervoor. Kijk uit voor die. Ja. Hoppa. Bam! Doet hij het toch weer, hè, deze jongen. Die jongen die kan alles. Noem het en hij kan het gewoon.
Nou, ik heb niet van dat je hem nog zou hebben. Oh, er is nog één die ook wel makkelijk is. Oh, nog maar 5 lumpsies. Dan hebben we het, man. Oh, kut, ik moet mijn oplader even hebben. Staat die tas daar erg? Waarvan? Voor mijn laptop, maar staat aan de andere kant van de bank. Ik begin alvast, oké? Ja, voor mij. Wat is dit? Het beeld ging niet mee. Nee, waarom niet, denk je? Omdat iemand niet meeging. Daar, springen! Ja, dat is... Oh, compleet geraakt. Yep. Oh, fuck. One, go! Deze hoort makkelijk te zijn. Deze is maar 4 sterren. We hebben fucking levels gedaan met 20 sterren. Oh, ik moet slaan. Ik werd gewoon geraakt door die shizzle hier. Oké. Interessant hoe dit verloopt. Eigenlijk niet. Echt die levels, jongen. Als je een tijdje het spel niet hebt gespeeld, ben je er compleet uit. Oh ja. Goed zo. Ah, kom op, ik gaat lekker! Lekker zou ik niet als juiste woord omschrijven. Je bent weer. Oh! Wel. Maar je bent alweer weg. Ah! Ah! Ik ben dood. Oh, ik dacht aan dat gegild hoor dat je nog leefde, maar oh fuck, waarom liet ik hem los? Ik hoop dat we er bijna zijn. Nou, jij niet alleen. Ga ervoor! Ik ga het voor die man. Eronderop! Oh, hij leeft! Hoe heb ik dat in godsnaam ooit kunnen halen? Oh, maakt niet uit. Je moet hier langs. Maakt niet uit, ik ben dood. Hoppa! Ja, 2 is goed genoeg, joh. Daarom, we voelen maar een paar lumps dus. Even kijken. Precies, het zijn 3. Fuck, ik krijg een bericht dat ik... buiten mijn bundel zit de internet, maar dat lijkt me niet kloppend, want ik heb mijn bundel net opnieuw begonnen. Moet ik zo even kijken. Zure appel, man. Oh, daar moet ik niet in. Dat zou KUT zijn. Dat is niet mijn favoriete moment van de dag, zulke berichtjes. Nee, snap ik. We hoeven nog maar 1 zo'n ding te doen en dan even kijken. Die heeft, dat is al gewoon. Hij heeft ook niet aan je. We hebben nog 3 nodig, hè? Ja, ik zat aan het kijken welke de meeste schedels had. Een keun. Of eigenlijk de minste schedels. Ah, go! Kom op. Gaat lekker! Oh. Wow, zie ons synchroon springen dan. Je bent gewoon sneller, wat is dit voor waanzin? Oh, maar ze moeten doen. Ah nee! Dat is wel zomer! Zomer. Oh man, doe het. Hossel het, Marcel. Oh, dat had ik niet verwacht. Oh, een raket komt op me af. Had ik niet verwacht dat je zou raken. Nee. Dus wie doen die dingen dat? Het was de cam weer verkeerd staan. Zo dat. Kunnen mensen de tijd niet zien. Echt niet? Nope. Oh man, waar komt die raket vandaan? Van onder. Oh, weg met je raket. Oh, ik moet haar op. Helemaal aan het falen hier. Ja, man. Ga niet heel
heel soepel nemen. Nee! Nee, ik denk dat je dat wel enigszins vast kan stellen. Woe! Het voor die raketten die daar komen. Die ik compleet al heb geraakt, ja. Die, precies die, ja. Een beetje tussendoor vliegen. Hoe moeilijk kan het zijn, zeg ik altijd maar. Oh, wat? Oh man. Dat is een hoppa! Je hebt er ook één zonder mijn hulp gehaald, mooi man. Met al die anderen die ik al heb gehaald. Hey, die heb ik gehaald, die twee. Ja, hey, hoeveel challenges hebben we gedaan? Een stuk of 1000? Vandaag? 3. Ja, vandaag ja. En ik heb 2 gewonnen. Dit is precies genoeg voor zombiefeestje. En dat is weer iets voor de volgende aflevering. Precies, de volgende aflevering finale. Daar zijn we echt super lang over doen, maar dat denk ik niet hoor. Doei.